duurde dat voordat je erop stond? Het duurde best wel lang, ja, uiteindelijk. Er zijn natuurlijk wel 4 beelden van mij samen. Ja. Ja. Maar wat eng? Nee, ik vond het niet eng. Het was wel leuk. Nee, maar ik had al de schilderij van de buurt al gezien. Dus ja, dat was wel hartstikke mooi voordat ik er aan meedeed. Ja. Foto te gaan. Was het tegelijkertijd? Nee, ik heb haar helemaal niet gezien. Heb je het helemaal niet gezien? Ik heb net van haar ik heb haar niet gezien tijdens het foto. Maar je staat dus wel op meisje dus aan? Nou, ik sta er 10 keer op. Oh, je bent het allemaal? Ja, ik ben het allemaal. Ja. Ik heb het gewoon gedaan. Dat was het. Ja. En ben je een model? Nee. Ja, alleen hier voor de soort eerst. Oh, leuk. Ik heb een model. Ja. Ben je normaal ook model? Ja. Ja, ja. Wat, mode en zo. Ook, ja. Ja, ja. Leuk. En je naam? Mijn naam is Carlijn Nolet. Carlijn Nolet. Ah. Leuk. Ja. Leuk om dat te horen. Ja. Het was leuk om te doen ook. Dat je dat bent. Hoe voel je de foto zelf eigenlijk? Ja, mooi. Ja? Ik vind die het mooiste daarachter. Ja? Niet ja. Die van Jolant. Van mezelf, van ik vind die van Jolanda ook heel mooi. Ja, mooi, mooi in kleur, ja. Hè? Ja, waanzinnig. Ja. Ja. Ja, toch volledig geworden. Hè? Ja. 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 Het was leuk om te doen waarschijnlijk. Ja, ik vind het niet onaardig werk, nee. Het is niet onaardig werk. De land is net binnengekomen. Dit is de laatste. Last but not least. Nou, Ronald, we staan weer altijd samen. We hebben anderhalf jaar geleden zijn we hiermee begonnen, het project Femina Santa. Nou, ik heb al eerder gezegd, ik ben er ongelooflijk trots op het eindresultaat. De techniek is fabuleus. Volgens mij nog nooit vertoond op zo'n groot formaat. In hartstikke grote detail-achtige foto's. Echt wereldformaat. De Nederlandse pers waarschijnlijk vanwege naakt. Maar inmiddels weten we ook dat iedereen die hier binnenkomt en de kunstwerken daadwerkelijk ziet, onder de indruk raakt. Ik zal het heel erg persoonlijk voorbeeld noemen. Ik ben hier met mijn neefje. Ik kan niet hier zeggen, want het is heel groot. Hallo! Ik zeg net tegen Marjan. Kijk. Georgina, Ronald heeft aan mij verteld, en als jij het wel vertelt, zij wordt omgeven door Rob de Man. En het is één man. Wat een fout. Sorry. Ja, ik lees het met mijn banners. En het spannende is dat geen van die mannen. Ik wil graag van jullie weten, wat heeft Ronald dat je ja zegt? Ik moet eerlijk zeggen, ik zag die hele na het eind zonder dingen, maar ik zag wel een van de foto's en toen was ik wel op. Ik zag passie, puurheid en iets bijzonders, zo voelde we gaan. Welk woord vind je leukst als mensen dat over jou zeggen? Ze is zo, ik hoop. Ze is zo. Mooi, gefotoshopt. Intelligent, heilig, lekker, durf allemaal, stoer, wat dat vind ik leuk. Puur. Oh, dat vind ik heel mooi, ja. Ik vind het mooi in een foto als iets puur is. En als mensen de studio binnenkomen, dan ook zowel Sarah als van modellen.
kijk je even aan en denk nou, dat is oké of dat is niet oké. Jolant, hoe vertel eens? Nee, ik kreeg een aantal voorbeelden te zien. Dat vond ik heel erg mooi. Ik schilder zelf ook en ik maak allerlei dingen. En dit had ik nog nooit gezien. En toen dacht ik, nou, waarom niet? En Jan zei ook, ik ben nu nog jong en strak, misschien over 5 jaar. toen ik binnenkwam, toen hebben we even een draadje gemaakt. En eigenlijk was het heel gezellig. En ik had me heel gauw gevoel, want ik stond natuurlijk gewoon echt naakt. Stond in forum en dat doe je ook niet zo snel. Tenminste, ik niet. En dat is heel goed gegaan. En ja, ik zie je nu voor het eerst en ik ben er best wel trots op. Ik ben echt wel even. Hey, en weet jij die de moeder gemaakt? Wie was het nou, de moeder? Nee, dat is eigenlijk wel grappig. Ik stond net te praten. Ik ben haar namelijk de moeder, de maagd en de minnares. En ik ben het alle drie niet. Ik ben nog geen moeder, ik ben geen maagd meer. En ik ben nog geen minnares. Maar dat is wel de dat van het spelen, zeg maar. Nou ja, ik ben een vrouw. Zoals ze haar hoofd, dus dat dan weer wel. En ik ben partner van Jan. Maar minnares niet, dus ik ben eigenlijk al drie, dus dat is eigenlijk wel heel goed. Maar weet jij, want jij hebt een opdracht gekregen, het proceel, weet jij wie van die drie vrouwen wie die is? Nou, dat weet ik niet, maar ik zou zeggen dat die rechter het leidster is. Van mezelf dan, hè, ik heb het zelfs op. De voorste, de moeder en de linker de maagd. Klopt dat voor ons? Nee, ik heb wel. Thank you.